Hoi, welkom bij de Weber Original Store. Ik ben Jorik en we gaan vandaag weer een lekker recept maken. En dat gaan we vandaag doen met spare ribs. Ik ga vandaag voor jullie bacon ribs maken. En ja, dat is echt wel heel apart. Maar we gaan dus mooi de ribs gaan we roken met een lekker rubje. En ik heb hier ook de huisgemaakte bacon van ons. En die bacon die gaan we mooi in plakken snijden. En die gaan we weer opnieuw een beetje roken. En dan gaan we zometeen iets heel lekkers mee doen in combinatie met die spare ribs. Wat gaan we vandaag gebruiken? We gaan zometeen de ribs heerlijk in de olie zetten. Dit is een mooie olie van No Rubbish 207 degrees. Nou, dat zegt het eigenlijk al. Deze olie die kan heel warm worden voordat hij pas de verbranding gaat krijgen. Nou, 207 graden zal het in de barbecue niet worden. Maar het is wel een hele mooie olie om te gebruiken. Dan gaan we hem zometeen heel licht mee inzetten. En dan blijft deze rub mooi plakken. En dat is de Casey Butt Spice Rub. Super lekker rubje. Die gaan we gebruiken in combinatie met de Casey Butt saus. De ribs gaan we inolieën. Een beetje olie overheen. Lekkere olie van No Rubbish. Dan draaien we hem om. En weer een beetje olie. Uiteraard hebben we de ribs al van tevoren ontvliest. Wil je nou weten hoe je die ribbetjes moet ontvliezen? Kijk dan even naar ons filmpjes ribben voorbereiden. En daarin laten we precies zien hoe je die ribbetjes mooi kan ontvliezen. We gaan er de rub op doen. Dat is die Casey Butt Rub Spicy. En die gaan we mooi verdelen. Nou, daar gaan we. Ik doe er altijd even mijn hand langs. Laat het mooi erop leggen. En ja, ik vind het ook wel lekker als er een beetje een laagje rub op zit. En we drukken hem in. We wrijven hem niet in, maar we drukken hem erin. Uiteraard nemen we de andere kant ook mee. Het voordeel is, dat vliesje is er dus af. Dus die rib die kan ook vanaf deze kant lekker het vlees, de rib intrekken. Nou, dit laat ik altijd even een beetje liggen totdat hij een beetje gaat zweten, een beetje nattig worden. En ondertussen maken we de barbecue aan en dan laat ik zo meteen wel even zien hoe dat eruit ziet. Oké, we gaan vandaag de Weber Smoky Mountain gebruiken. Dat doen we op de 57. Ik heb vandaag gekozen om met houtskool te werken. Nou, wat we doen, ik maak even een kuiltje en ik heb wat briketjes aanstaan. Dan gooien we zometeen wat brandende briketjes bovenop. Wat even belangrijk is bij de smoker, is dat we de waterpan goed vullen. En water zorgt ervoor dat we een mooie balans krijgen in temperatuur in de smoker. Want we willen de smoker zometeen rond de 110 graden hebben. En we creëren ook een beetje waterdamp. En we gebruiken rookhout. Dus de rook gaat ook in de waterdamp zitten. De waterdamp staat ongeveer neer. Mooi op je product. Dus dat is alleen maar ten goede. We gaan er wat briketjes erop doen. Ik ga de briketjes even pakken. Hoppakee. Zo, de briketjes delen we een beetje. We zetten de smoker, die hebben we openstaan. Dus we hebben alle luchttoevoergaten, dat zijn er 3. Die hebben we alle 3 opengezet. Rondom wat rookhout toevoegen. Ik heb gekozen voor chunkjes. Nou, dan zetten we het tweede deel van de smoker erop, dus inclusief de waterpan. Dan pakken we het rooster, het onderrooster. Die komt zeg maar op het niveau van de waterpan. Daar doen we vandaag niet zoveel mee. En de bovenrooster. Daar gaan we vandaag wel wat mee doen, want daar komen we zo meteen mooi die ribs op te liggen. Dan pakken we de deksel. En ook de deksel die zetten we aan de bovenkant volledig open. Zodat de smoker nu mooi op de temperatuur kan komen. Willen we nou zometeen nog rookhout toevoegen? Of even bekijken van hoe staat het ervoor met de kooltjes. Dan hebben we een mooie klep. En dan kunnen we onderin mooi alles in de gaten houden. Zoals je ziet, nou, het begint al lekker te roken. Dus we doen hem snel dicht. En we laten hem op temperatuur komen. Oké, nou zoals ik al zei, gaan we de ribs vandaag in combinatie maken met bacon. Nou, die bacon die willen we ook gewoon nog even lekker roken. Die is natuurlijk al mooi gerookt, die hebben we zelf gemaakt.
Ook dat recept binnenkort op filmpje te zien. Wat we gaan doen, we gaan die bacon gaan we in hele dunne plakjes snijden. Maar ik snij ze niet helemaal door. Het handige is als we zo meteen een beetje een waaiertje van kunnen maken. En dan kunnen we ze zo mooi op de barbecue liggen bij die ribs. Als je nou niet zo'n mooi stuk bacon hebt of iets anders, dan kun je ook gewoon bacon of ontbijtspek. Koop dan wel wat ontbijtspek, behoorlijk wat. En leg dat gewoon lekker opgestapeld in een hoekje op je barbecue, indirect. En laat dat lekker op lage temperatuur mee doorwarmen. Kijk, nu hebben we hier die bacon. En dat we hem niet helemaal hebben doorgesneden, kunnen we die zo meteen mooi als een waaier op de barbecue leggen. En die kunnen we dan lekker meeroken. Nou, en ik hou het nog even spannend wat we er daarna mee gaan doen. Laten we ze eerst zo meteen maar eens meeroken. Oké, nou, zoals ik net vertelde, die rib hadden we erop gedaan. Die laten we even op kamertemperatuur komen. En zoals je ziet, begint die rib al lekker nattig te worden. Nou, dat is precies wat we willen hebben. Oké, nou, de smoker is inmiddels mooi op temperatuur. Kijk hem eens lekker roken. Nou, we gaan de rib erbij pakken. De ribs die leggen we er zo mooi op. Ga je er nou meer maken, dan kan je altijd nog een ribrek gebruiken. Maar in dit geval houden we het bij eentje. En dan die bacon, die gaan we lekker mee roken. Dus die leggen we zo in de waaier. Leggen we er mooi zo bij op. En die kunnen we zo meteen eventueel nog een keer omdraaien als we dat zouden willen. Zo, nou, snel de deksel er weer op. En dan kan hij weer op temperatuur komen. Het is tijd om de ribben te gaan bekijken en tijd om de ribben te gaan inpakken. Dat ga ik je zo meteen laten zien. We gaan eerst eens even kijken in de smoker hoe die ribbetjes eruit zien. Oh, kijk eens even. Die zien er al super lekker uit. Lekker smoky. De bacon is ook al lekker crispy aan het worden. Die draaien we nog even een keer om. En een beetje uit. En de ribbetjes halen we van de barbecue. Ik heb de ribbetjes hier mooi in een bak gelegd. Je kunt ze inpakken in de folie, je kunt ze inpakken in de butcherpaper. Ik heb hier gewoon die makkelijke bak die we hebben van Weber. Die heb ik gebruikt. Ik doe daar gewoon een beetje cola bij in. Laat het ook niet lekker, niet scheuren. Maar best een beetje bij. Daar is er lekker mals van. En ik ga er wat boter op doen. En boter worden ze ook lekker zacht van. Ze mogen best een beetje zacht worden. Omdat we zo meteen nog een mooi trucje gaan uithalen met die bacon. Okay. En hier nog een stukje. En dan pakken we eigenlijk heel simpel. Gaan we die andere rib er nog bij pakken. En die leggen we er gewoon bovenop. Hoppakee. En ook daarbij weer de boter. Hoppakee. Nog een laatste beetje cola bij. Hoppakee, is die ook op. Zonder hem weg te gooien. En dan pakken we de alufolie. En de alufolie die trekken we er gewoon lekker overheen. En dan maken we een pakketje van. Goed de randjes omvouwen. Het is zaak dat we hem goed afsluiten. We willen al het stoom aan de binnenkant houden. De ribben die we vandaag hadden, die waren niet overdreven dik. Dus die hadden een uurtje of 2 hebben die op de barbecue gelegen. We gaan nu deze bak terugplaatsen op de barbecue. En dan gaan we met een uurtje eens kijken hoe ze eruit zien. Ik denk dat ze dan allemaal heel eind zijn. Dus ze gaan nu weer een uurtje, 110 graden, terug op de smoker. Naast de bacon die we er al op hadden liggen. Hoppakee. Deksel erop. Oké, we gaan eens kijken hoe het afgelopen is met de ribs en met de bacon. Dus kom er even bij. Hij is mooi op temperatuur, 110 graden. De deksel eraf halen. Nou, de ribjes die hadden we lekker ingepakt. Die laten we nog heel even ingepakt zitten. We hebben hier die bacon. En die is lekker crispy geworden. En dan moet ik jullie eigenlijk ook gaan verklappen wat we met die bacon gaan doen. We gaan bacon ribs maken.
En wat we dus zometeen gaan doen, ik ga die bacon die gaan we helemaal fijn snijden. En daar gaan we zometeen een heel mooi bedje van maken, bovenop de saus, op die spare ribs. En dan hebben we bacon ribs. Dat wordt echt helemaal top. Oké, wat we gaan doen is die bacon, die hebben we mooi, is open, kijk, is mooi gerookt, weer lekker smoky. En we gaan hem snijden. En dat mag gewoon in lekkere kleine stukjes. Zo. En we gaan hem helemaal verkruimelen. Zo. Die gaan we overgooien. Pakje. Die hebben we zo meteen weer nodig. Mag best een beetje afkoelen, dat maakt niet zoveel uit. Gaat zo meteen nog eens een keer terug de barbecue op. Zo. Nou, dan wachten we nog heel even op de spare ribs. En dan kunnen deze er zo meteen overheen. Het is tijd om de spare ribs van de barbecue te halen. Dus die gaan we er nu vanaf halen. En reken maar dat ze lekker mals zijn geworden. Oh. Kijk eens even. Die gaan we weer terugleggen op de smoker. 2 lagen. Nou, de ribbetjes die zijn nu wat zachter. Dus ik pak ze eigenlijk altijd zo over de breedte met de tang. Dan kan hij nooit op elkaar vallen. 1 en 2. Doen we de deksel er weer op. Anders raken we te veel warmte kwijt. Maar we zijn nog niet klaar. Hier hebben we al dat mooie vocht van die ribs. Die boter, de saus en de rib zelf. Kookvocht. Doen we een beetje van in het schaaltje. En dan doen we de saus bij. En die gaan we zo meteen aanmengen. Om de ribs verder mee af te lakken. We mengen hem goed aan. En dat is lekker, want je hebt een beetje die smaak van het kookvocht er doorheen zitten. Door die saus heen. En daar gaan we een eerste lak mee geven. En de tweede lak doe ik dan meestal met de saus zelf. Omdat die dan iets dikker mag zijn. Maar dit ziet er mooi uit. Dus we gaan even de deksel eraf halen. En die even zo neer. Pakken die erbij. En dan gaan we ze aflakken. Even een half uurtje. Ja, een kwartier, half uurtje. Dan gaan we ze een tweede laagje geven. De ribs die hebben nu een kwartier in het sausje gezeten. Dan gaan ze nu nog even een keer in de saus zetten. Een mooie dikke laag erbovenop. En hier mag je ook best een dikkere saus voor hebben. Er mag best een dikke laag op, want zometeen gaat dus die bacon erop. En die bacon die wil ik wel een beetje laten plakken op mijn bacon ribs. Ja, en daar komt hij, de bacon. Die verkruimelen we er overheen. En die gaat ook weer een beetje crispy worden zometeen. Lichtjes aandrukken. Oké, het is tijd om de spare ribs van de smoker af te halen. Kijk eens even. Ho, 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 ho. De bacon ribs zijn klaar. Wat we hier hebben zijn smoky ribs, smoky bacon op die barbecue saus. Ja, dat is geweldig. Dit moet je een keer proeven. En dat moet je ook gewoon een keer thuis gaan maken. Dus ga het maken. Kijk naar het recept hieronder. Die zetten we altijd hieronder. Komt helemaal goed. En eet smakelijk en steek hem aan.